bruidspaar, komt u er toch bij, komt u er toch bij. Vandaag, hè? We zijn hier aan de stoel voor ons bruidspaar. Ja, heel fijn, heel fijn. Misschien kunnen die een stukje naar achter, misschien. De stoelen van het bruidspaar. Ja, heel fijn. Ja, goedemiddag. Fijn dat u toch bent gekomen. Ik zat al een beetje op u te wachten. Goedemiddag. De wethouder van de burgerlijke stand. Goedemiddag. U mag hier komen zitten. Het is inderdaad een beetje spannend, zo'n huwelijk. Nou, ik moet toch zeggen dat het een opluchting is dat u er toch bent. Anders stond ik hier maar een beetje voor niks. Oh, wat fijn om te zien dat de liefde hier overheerst.